Ik weet het, er vallen wat druppels uit de lucht. Ik weet ook, ons kan het niet deren. Ik neem aan, u kan het niet deren. Daarom laat ik het volgende refrein met de choreo helemaal aan jullie over. Is iedereen er klaar voor? Alright, verras me. Here we go.